Alaaf, dit is Egelshoven, oftewel Egelser. Misschien wel eens gehuurd in een van de liedjes van Jacques Vinders, waar ook het Oktoberfest bij de jeugd populair is te zien aan deze wagen. Strak blauwe hemel ook gistermiddag in Egelser, in Kerkrooi Noord, een grote stadsweek van Kerkrooi. Met natuurlijk Egelshoven zelf als centrum. Ja, ja, het is druk langs de weg. En Wouwbacher Veldhuurt erbij, Hopel natuurlijk en Vink. Ja, het beste wat de Herjot had je maat. Dat is natuurlijk Os Egelser, wanneer het zingt en laat. Dankjewel Hermanie. Het is de 38e optocht door het zog van Egelser. Met een paar grote wagens en een paar prachtige loopgroepen. Met prachtig versierde groepen. Egelshoven heeft een aparte onafhankelijke optochtcommissie. Dat opereert in feite het beste, zeggen ze. Ze hebben niks te maken met de grote vastelovensverenigingen, met alle andere groepen. En die grote vereniging, dat is de carnavalsverein Burgerlust. Aangesloten bij de SLV, zeg maar de grotere vastelovens en oudere traditionele vastelovensverenigingen. Burgerlust is van 1924. En we zien het, de optochtcup heet de Berga van de Veldhofstraat. En dan krijg je een mooi beeld van alle wagens die metgon. Het liedje van Heino duidt ook nog altijd goed bij de wagenbouwers van Jood je miest. Grote hoge wagen. En de kleuren dit jaar van Jood je miest, die keuren we goed. Gaan een hele grote optocht. In Egelser, toch zo'n kleine 800 deelnemers, 24 groepen en wagens. De grootste groep is de voetbalclub, die kregen we straks, net voor de prins. Maar eerst zien hij de Blierheidscher Buk, ook een vastelovensvereniging van Blierhei. Met de prins, dit is niet de prins, dit is natuurlijk de Rot van Elf. Hierboven staat de prins, Guido de Nierste. En er werd volop met gedaan. Onder de blauwe hemel. Prachtige prinsenwagen. We gaan even naar het Midden-Oosten, misschien nog wel verder. Duizend en een nacht. Het Goldblink. En de Fakir op zijn vliegend tapijt tussen de golden ballonnen. Bedacht door de carnavalsclub. Jong en oud, die ook weer een bijdrage leveren aan de optocht van Egelser. Kijk eens naar die pakken en naar die pruiken. Alsof ze wisten dat de zon ging schijnen. Carnavalsclub jong en oud komen natuurlijk naar de Verein Burgerlust met de ex-prinsen. En die moeten vooral meedoen omdat ze flink wat snoep uitsmieten. Wat kemellen of wie ze dat in hier zou zeggen, de klumpje. Hier zitten dus een hoop ex-prinsen op de wagen. Een hoop jeugdprinsen uit het verleden. Maar in de optocht zelf doen natuurlijk ook een hele hoop mensen mee die vroeger als prinsie geweest. Ik zag op de voetbalclub, Laura Hopel combinatie die straks komt, die levert zo'n beetje een met Joren en prins. En met zo'n grote verein is dat redelijk logisch. Dit is de jeugd. Burgerlust, een al de traditionele belangrijke vereniging. Anders zit ze niet bij de SLV aangesloten, bij de samenwerkende Limburgse vasteloosverenigingen. En de prinsenwagen moet heel even wachten tot hij in actie komt. Dat betekent ook voor prins Owen de eerste hee. Die is even nadenken wie je dadelijk al die snoepjes naar onder gaat smieten. Owen Jansen was dat. Kijk, en met deze muziek wordt natuurlijk iedereen wel wakker. Nou, dit is een enorm piratenschip.
van een van de grote deelnemers, een van de grote jeugd- en jongere groepen, de vastloosverein Spritz 11, is tijd het al. En het idee is, vuur hand het chip op hol. Kijk eens, heen naar de piloten en stewardessen die het schip in gewoon richting hol, schip hol, zeg het maar. Grote jeugdgroep, ze willen ook de jeugd betrekken op een moderne wies bij de vastelovend. En daar huurt het gewoon hersen bezig natuurlijk. Goed zo dames, kijk eens, echte stewardessen. En dat kunt je allemaal maar. Gorgelend, de Veldhofstraat naar onder gedenderd. Eggelshoven. De wat oudere jeugd bij de optocht te blijven betrekken. En dat lukt zo te zien. Bij ons zullen we zeggen de zoete inval en hier is het de zusse inval. Met een prachtige clownenwagen en het clownenthema. Kijk eens, in deze groep van de zusse inval. Degene die dit bedacht heeft en onder het nijmachine heeft gelacht. De complimenten. Want de kleuren knallen goed. De zussen inval. Ah, kijk eens. Een Vaatse. Een Einzelganger. Wat heet op het bordje. Eerst even kijken naar die eend. Ah ja, helder. Dat gaan we niet uitleggen. Anders is er niks aan. Dus ook Einzelgangers in de zoek van Eelser. Kijk eens. Hier staan de Rood van Elf van carnavalsverein Burgerlust zelf. En die hebben een belangrijke taak. Die van Burgerlust. En dat is schmiezen. Ja, hup. Goed zo. Dat is al een reden om Edeljohan naar Eggelshoven te gaan kijken. Dat is dicht de plastic teut met neems. Dat is de snoepjes, de klumpje van met neems. Kijk eens van een prachtige prinsenwagen van de Elverrood. Getrokken door twee prachtige peet. Piraten langs de kant. En de piraterie in de optocht. Had ik al gezegd dat Eelser een voetbalclub heeft. LHC, de Laura Hopel combinatie. In dit geval de Laura Hopel carnavalsgroep. Ja, en ze mogen weer voor de prinsenwagen. Dat betekent dat de voetbalclub ook weer de prins levert. Maar eerst komen ze zelf. Met de piraterie als thema. 22 jaar besteedt de LHC. Tenminste als vastelovens club. En ik hoop dat ze weer allemaal fit zien voor de komende voetbalwedstrijd. Want dit ziet er wel heel erg ontspannen uit. Maar ja, dat kan hè. Een beetje inspanning, veel ontspanning. En dan krijg je resultaten. Het is één grote buiterij op de Mountie, goed te zien. En de prins, de Dale Kump. Die is ook erg actief binnen deze club. Overigens zit de voetbalclub zelf ook in de prins en in de jeugdprins. Dus kunt ze zien wie deze voetbalvereniging met vastelovend bezig is. Maar eigenlijk is ook, zoals in gans Limburg, de optocht van Eggelshoven onder perfecte weersomstandigheden door Kerkrooi Noord getrokken. Zo, en dan de laatste wagen van Kerkrooi Noord van Eelser. In slakke tempo komt hier de prins van dit jaar. En dat is door Gideon den Eerste. Een jonge gast nog. Hij studeert aan de PABO. Zoals in laatste jaar. Hij is er een paar jaar mee bezig. En hij zit in het tweede elftal voetbal van LHC. Zo, dat was het vanuit het land van de Vottekletscher. Vanuit Eelser.
Dit was het zoek van 2015.